Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij in je gast onder de tafel. En dat is een spoken word artiest, een van de jonge generatie. En ik heel drok dwaande bij een groep echte creatievelingen. En dat is wat meer dan alleen het spoken word gebeuren, namelijk de groep Pauper. Ze had Leslie en ik nog bij u stage rond bij dit programma om correct te wijzen. En ik kwam ze zelfs oer de grens richting België. Maar haar gedichten en spoken words optredens dus. Ik had toen Gabrielle Terpstra. Mooi, dat is de beste Gabrielle. Hoe is het eigenlijk met jij? Ja, goed. Ja, heel goed eigenlijk. Ik had lekker druk, dus dat is fijn. Al die projecten en dus het al studeren, dat komt er een beetje bij. Maar ja, in principe gaat het al goed. Ik ben bezig met poëzie en radio. En dus poëzie dingen organiseren, was dat zei dus in de mooie intro. En ik mijn vormjouwing nog een beetje. We hadden nou een project voor de mannen, mijn pauperpoëzie. Dus dat is hartstikke nieuwsgierig alweer. Pauper, ik even straks op praten. Dat is Ja. een soort van... Ja, het is een kunstcollectief, maar ik weer net. Het is een beetje losvast, maar ik weer net. Ik lees het er even uit. Hoe zit het in elkaar? Of zit het eigenlijk net in elkaar? Het is eigenlijk een anarchistisch collectief, denk ik. Zou ik het opnemen. Iedereen is welkom. En we doen gewoon wat er op uw paad komt. Zeg maar, we gaan bijvoorbeeld 29 november gaan we naar Antwerpen. En dan gaan we gewoon voor 10 minuten optreden. Even mijn CV in de auto vanuit Leeuwarden. En dan gaan we weer om. Omdat we gewoon... Ja, we willen gewoon heel graag het wit verspreiden, zeg maar. En gewoon dwaan. Dus ja, we zijn ook heel DIY en misschien een beetje punk-minded. Doe het jezelf, hè? Ja, do it yourself. We zijn ook volle bezig met vormjouwing dus. En we hadden vorig jaar een bundel uitgebracht. Die hebben ik helemaal zelf maken van A tot Z. Dus het is gewoon wawel die op mij. En het is net... we hebben wel eens een beetje hield, maar het draait vooral om de poëzie, zeg maar. En om, gewoon dwaan. Dat is het belangrijkste. We willen het vanuit ons hart dwaan, dus we doen het. En als het net linksom kan, dan doen we het rechtsom. En omdat we eigenlijk iets misten in de scene. En omdat het steeds maar altijd wil voordragen en optreden. Maar het is altijd bij poëzie-evenementen... Dat had ik dus ook wel zien in België. Dat in Nederland is het steeds maar... Oh, nou komt die en die. Maar zingen ze gedicht of vrijheid. En dan dat diegene zijn gedicht. En dan klapt het publiek heel lafjes. En dat is het dan. En ik miste best wel die dynamiek dat het wat... Bij wordt meer rock'n'roll. Rock'n'roll, volle meer rock'n'roll, ja. Ja, ik miste echt rock'n'roll. En ik weet maar... Schuren. Ja, en obscuren. Scuren en obscuur. En dat miste ik heel erg. En Emily, toen dat heet Emily Wieland, dat is eigenlijk een dichteres. En toen hebben we dat eigenlijk begonnen. En vanuit daar lookten we weer de juiste meesten, zoals Bert de Vries, die welbekende broer. Ja, mijn broer zit ik ervoor. Maar het wereldjeslied en we kennen elkaar al, hè? Ja, inderdaad. Maar die had eigenlijk dezelfde mentaliteit van gewoon dwaan. En de on the road, zeg maar, een beetje zoals de oude beatpoëten. Dat proberen we een beetje na te leggen. Pauper is meer dan alleen poëzie en spoken word. Maar is wel een beetje het zwitte punt eigenlijk van de groep, of net? Ja, iedereen maakt het wel poëzie, maar er zijn dus ook vormjouwers en muzikanten komen er vaak bij. We gaan dus, als we naar België gaan, gaat Ivo Polsma mij. Want ik wil in België, zeg maar, dat is in Antwerpen, daar heet iemand Don Vitalski. Dat is een bekende Belg die ik net ken, want ik weet weinig van België. Maar dat is een hele rock'n'roll guy. Die doet eigenlijk van alles. En dat evenement van hem, wie zei rock'n'roll, het heet Dolle Dinsdag. Vitalski's Dolle Dinsdag, of Legendarische Dinsdagclub of zo. En daar staat hij zelf op het podium en hij is dan verkleed. En hij beheerst volgens mij heel soort... disciplines, maar dan komt er bijvoorbeeld een dichter en dan zei hij van, oh, nou, er kan wel even een muzikant bij en dan is er iemand met zo'n mondharmonica en het gaat helemaal neet. Echt heel, dat is pas rock'n'roll en dat dat is wel de dream. En toen zei hij van, want ik wie daar en toen mocht ik eigenlijk een gedicht van en
toen zei hij van, oh, kom eens een keer weer op mij wat meer Friese. Dus toen dacht ik, oh, ik moet dus wel goed presenteren. Dus ik neem Bert en alweer mij, maar dus ik Ivo Poelsma, want dat is echt een hele goede artiest. Die is echt gewoon, die gaat gewoon staan en die neemt die hele sale mee. Dus dat is, ja. Wat een avontuur. Ja, dat werd nog een heel avontuur. Dus dat vaker? Ik bedoel, in dit geval ik dan om België, maar dat is gewoon uit de trein of de auto pakt. Ik is naar Rotterdam of nee, Maastricht, ik denk maar wat grote steden of Amsterdam. Om daar eens te zien hoe de underground, want dit is een beetje underground cultuur, hè? Ja, inderdaad. Ja. Om daar eens te zien hoe dat gaat. Zoals ik bijvoorbeeld dus in Antwerpen te lonen komst. Dus dat vaker? Nou, eigenlijk ga ik het net vaker doen, maar ik ben wel steeds meer in contact kom met die underground scene. Steeds maar ik bijvoorbeeld in Worm, Rotterdam, ga ik wat mensen van ontmoeten. En in Breda wie ik, maar dat is net echt heel erg underground. Maar daar ga ik wel die mensen ontmoet, werd toch ik in Antwerpen te lonen binnenkomen. Dat weer nog via een filmfestival. Maar nou ja, ik ben wel in Greens kom ik trouwens wel eens bij de oude RKZ. Dat is eigenlijk wel underground. Dat is een oud kraakpand. Maar ja, ik ben wel vrij Friesland focused eigenlijk. En nou ja, Antwerpen, België en Friesland, ja, ben wel een beetje een soort van gelieken of zo. Want Vlaanderen wil zich eigenlijk heel erg aanzetten. Het zien Wallonië bijvoorbeeld en Friesland, dus het zien Nederland. En daarom vind ik dat wel een mooie combinatie. En ja, zo ga ik nou dus ook een gearworking met een Vlaming. Mooi brechtje. Waar ik poëzie maatje. Krijg ik de video opgenomen waar mij Hinderk erbij. Hinderk Hannema, ik een dichter. Die ik bij Pauper zit. Af en toe. Ja. Dat is ook hartstikke leuk. Ja, maar het klinkt een beetje als een zoektocht nog steeds. Ja, nou ja, het is meer een vindtocht of zo. Wat nou ja, maar hoe het neemt, maar... Ja, wat er op die pad... Ja. Reizen je en zien, hey, wat er gebeurt hier, wat gebeurt daar. En spreekt mij dat om. Ja, precies. Ja, en ik had nou het idee dat alles volle meer op zijn plak valt. Steeds maar een aantal juiste meesten erbij komen. En dat is steeds een kerst van, oh, dit wil ik wel en dit net. Dus dat ik een beetje mijn artistieke identiteit voel ha. En de meesten die erbij jaren. Dus dat is hartstikke leuk. Want er komt steeds dieper in het underground hole. Is er nog steeds, tenminste wat je in het vierde verliezen wie dat een beetje, toch wel een beste grains. We zien wel een moren tussen underground en wat een beetje in de mainstream gebeurde. Is dat verschil nog steeds groot of rint het redelijk in elkaar oer? Hier in Friesland rint het wel in elkaar oer. Ja, want ik merk bijvoorbeeld, doe als geen weerzin, had ik het idee in bijvoorbeeld de mainstream media en de mainstream podia. Had ik het idee. Nee, helemaal niet. Nee, dat... Het sluit elkaar net uit. Nee, de kersten underground. Afstand van nemen. Ja, inderdaad. Ja, van sommige dingen neem ik misschien wel afstand. Maar bepaalde optredens, dat ze bijvoorbeeld zeggen van, oh, was het op squallen iets voordragen of zo, of was het workshops? Ja, en dat dacht ik dan net. Dat past er eigenlijk net echt bij, vind ik. Ja, maar ik had er geen weerstand in dat ik steeds van, oh, mainstream poëzie is kut. Want, nou ja, poëzie is sowieso al een vorm van die aanzetten, denk ik. En in Friesland, ik vind de Friese poëzie zien hartstikke mooi. De gebeurt volle. Hoe groot is die intussen? Ja. Maar ik heb het idee dat het nog steeds groeit. Ja, ik kijk, daar is heel soort collectieven. Een hoop jonge mensen. Ja, zeker, ja. Bij Dichter bij Leeuwarden, dat is net echt een collectief, maar dat is een... ja, ik weet niet hoe ze het neemt. Een groep mensen die heel zo doggen voor... Ja, organisatie die heel zo doggen voor jongeren. Projecten, ja. Krijgen ze wat subsidie. Ja, en ze krijgen heel soort opdrachten. Dus de kerst die aansluiten bij Dichter bij Leeuwarden als dichter bist. En dan kunnen mensen die een dichter ziekje via hun site ook bij die te lonen komen. En zij doggen heel soort voor de dichtscene. Steeds maar ze had nou bijvoorbeeld wel bereikt dat alle optredens betellen binnen. Dat is bijvoorbeeld een minimum heeft voor een dichter of een spoken word artiest. En nou ja, dat is gewoon hartstikke goed. Dus dat zorgt er echt voor. Zij stekken daar heel veel tijd in dat heel erg groeit. En dat de mensen er echt nog wat aan gaan. Dat is dus professioneel spoken word artiest wezenkerst. En daarnaast heeft eigenlijk nog de Friese literaire scene. Maar daar weet ik nog net zo heel veel van. Is dat toch een beetje meer het establishment of weet ik net sprake van? Nee, ik denk dat het verschillende groepen binnen of zo, dat er net echt een establishment is dat ze steeds van, oh, wie ben de baas? Ik denk dat er wel mensen zitten die steeds van, oh, dit vind ik net mooi of dit vind ik in poëzie. Maar bestaat er zoiets als een elite die probeert de gewone man buiten de deur te houden? Ja, misschien ensaf, maar dat is mijn beeld ervan. Ik weet helemaal net of dat zo is, want ik ken daar net niet. Nee, dat is meer een imago. Dat is wat ik ervan denk, maar ik weet helemaal net of dat zo is. Dus dat ben mijn vooroordelen nog, maar geen idee.
weet ik net. Ik kom er in elk geval net maar in aanraking, omdat ik dus buiten de paden werk je vaak. Want als ik net ergens steen ken, dan maak ik wel mijn eigen podium, steeds maar. En dat, vind ik eigenlijk veel leuker eigenlijk. Kijk, iets me voorstellen. Ja. Spoken word, poëzie, maar we hadden ook weer muziek. Ja. Dan kan je vragen, het is natuurlijk een horrorvraag om 4 favoriete platen nu te zieken. Ja, dat is echt een horrorvraag. Ja, maar goed, daar ben je liefhebber voor. Maar toen had ze toch 4 betocht, en dat is heel aardig. Daar iepene weg mee, maar de Beatles. Waarom Twist and Shout trouwens? Dat is van het eerste album van de Beatles. Dat is wel de eerste 2 albums zijn wel mijn lievelingsalbums. 1963, Long Lean. Maar de Beatles ben gewoon... Ja, zulke lieve jongens. Ik vind de Beatles... Ja, ze zijn gewoon zo cool. Ja, zeker, ja. Maar ik vind ze gewoon hartstikke cool. Het is de ultieme muziek. Voor alles bestaat wel een Beatles-nummer. En als die net goed veel te lusten schrijven naar Here Comes the Sun. En en Twist and Shout is gewoon een lekker rock'n'roll nummer, lekker doensje. Draait je het vaak? Dus Spotify-listjes? Ja, de Beatles wel redelijk vaak. Maar Spotify sowieso heel vaak altijd. Is die leven wel in de jaren 60? Ja, waarom net? Oh. Wat? Ik heb het niet eens even Siri. een telefoon mee te praten hoe gewoon Bram. Hier wij toch gewoon Bram? Nee, toch? Nee. Maar daar kennen we het wel weer aan. Op de fiets naar Harkema, toch? Ook weer de hit, toch? Ja. Hier wel. Ja, prachtig. Maar ja. Ja. Maar die jaren 60 moest wel alles nog ontdekt worden. Ja, dat wel. Wel een hele spannende tijd. Ja, dat denk ik wel. Ja. Maar ja. Of ook een stuk wel snow leeft. Ja, ik had daar net echt een mening over. Dat is nou pensionado geweest. Ja, dat wel. Dat is wel chill was. Ja, beetje films en boeken lezen en muziek hartje. Is dat in idee van... Ja, dat is mijn droom wel. Dat weer eigenlijk mijn coronaperiode. Mooi. Nou, is die toevallig in de kranten dat de pensioensgerechtigde leeftijd weer opschoot. Dus het wordt het langer voor dat het best. Ja. Hou vol, Blue Soon. En Blue vooral muziek draaien. Ik geloof dat dat wel aardig goed is voor die Soons. We hebben bij de Beatles dus. Nou, hartstikke even uitlijn. Ik wou ook naar een Friestalig nummer van Zea. Arnold de Boer. Arnold de Boer, ja. Ik een groot DIY-artiest. Ken ik via mijn stage hier. Want daarvoor die ik natuurlijk wel eens van Zea jaar. Maar dacht ik, geen idee. Maar toen had ik hem hier een keer zo met Sjeerd Brunja. En toen werd ik eigenlijk... de wist nog op slag verliefd op Zea. Vooral op zijn muziek, net op de persoon. Maar dit is van zijn nieuwe album. Sjoch, zwaaien, luisteren. We trainen verleiden, skil je moe die garage. De band moet het nij om je mee. Een koud blok marmer. Manche die winterkleer hard op mij. Vlokken, goelen, razen, niet wollen. Beleef je bitter kelt, ik zocht die heren verstanden. Die moele loopt waai, die heren lezers van glas. Die sjaar ook naar klooi, de Lizzie je bent te sliepen. Die ken het zonder huid. Bonne van Zea, Arnold de Boer. Fries Muttenstrauss is ik er maar even bij. We draaien dit nummer, prachtig nummer overigens. En dan is ik vaak de gast in Noorderwien. Een aanleiding van de vraag die ik bij mijn gastdel had. Gabrielle Terpstra. En zij zoekt het in deze In Opinion. We ondervregen haar over van alles. Spoken word, poëzie. Maar ze is ook stage West bij dit programma. En we gingen er al eens een keer over. Maar eens even nijpraten hoe het kan die kamer is. Bij de muziek en dat soort zaken. En ik moet zeggen, dit has een beetje ontdekt de laatste tijd. Maar dit is wel muziek wat die leidt dus. Ja, zeker. Ja, ik hou wel... Het is een hele keel, hè? Gitaar, stem. Ja, maar het is gewoon lekker poëtisch. Daar hoor ik wel heel erg van in muziek. En de Friese taal sowieso. Maar ik hou heel soort Friese muziek dat ik leuk vind. Tot en met Jitties of steeds maar... En de Hoenekop. De Hoenekop, Stravelte natuurlijk. Maar Jitties vind ik wel steeds minder leuk. Dat vond ik vroeger heel leuk, maar nou... had ik meer zoiets van, eens even naar die teksten luisteren. Maar Jitties, die bedoelt het serieus is, maar dus dan is het minder leuk opeens. Het maar wel een beetje knippen. Ja, een beetje ouwe hoeren. Een beetje, Stravelte is echt willepunk, zeg maar. Daar hoor ik heel erg van. Ik in Nederlandstalige muziek en ik hoor echt gewoon van willepoëzie. Het is maar dat er een leuke twist van zit of dat het grappig is. Dus daar... Wat vind je dan van de tekst van de Hoenekop? Ja, wel mooi. Ja. Daar zit ik wel een laag humor in. Hè? Ja, zeker. Ja. Inderdaad. Is dat belangrijk van die relativering toch een beetje? Ja, vaak wel. Knippen. Ja, dat vind ik wel belangrijk in het leven.
Ja. Sowieso aan die muziek eigenlijk wel. Maar ik hoor eigenlijk wel van serieuze muziek. CS is bijvoorbeeld wel heel serieus. Ja. Dus dat, ja, ik vind gewoon echt heel soort leuk. Daarom vind ik het eigenlijk altijd een moeilijke vraag. Van wat ben die favorieten? Want het is dan, ik denk meestal van, wat ben mijn favoriet op dit moment? Ik ga net echt, behalve de Beatles, dat is de all-time favorite natuurlijk. Maar Begon ik met de Beatles bedrijf? Wat een beetje de soundtrack van de jeugd? Of... nou, dat begon echt mijn Stef Bos en zo. Mijn mem, die hoorde echt maar van 12 bondjes in de auto. Die draaide net echt volle muziek, maar wel vaak Paul de Leeuw en Stef Bos. Dus ik denk dat het misschien bij Paul de Leeuw voortkomt. Want dat knip ik toch. Maar wie meer tv en zijn is die jeugd. Maar qua muziek, het begon bij mij steeds maar. Ik weet nog dat ik naar Mollema Music World ging in Frensje, want ik ben opgegroeid in Frensje. Ja, En dat ik ik kom in het Frensje en dat ik toen van mijn eerste hield ging jam bij de metal. Want ik dacht van, metal, ik vind me wel interessant. En dan ging ik een hele coole hoesmuziek en dat weer de cd van Primal Fear. Ik weet niet meer hoe die heet, maar er stond als een dik adelaar voorop. Zo. Dus dat vond ik wel mooi. Ik begon echt wel met metal. Nou ja, het begon natuurlijk maar wat niet met jaren lied, maar... en die metal mijn is eigen dat al keuze. ergens jet of ontdekt? Of... Ja, volgens mij op Squallen of zo. En ik denk eigenlijk via de tv of zo dat ik dacht van, dat is wel nieuwsgierig. Want ik werd altijd al wel lutsend terug de dark side. Steeds maar ik in boeken, volle horrorboeken, kippenvel en zo lees ik vroeger. Dus de post-metal dan eigenlijk wel een beetje bij. Ze is nog als steeds logisch horrorfilms of net? Ja, ik ben wel into de horror en horrorboeken eigenlijk wel. Maar wel, maar qua films is het hetzelfde als muziek, ik zag alles. En het liefst zo vol mogelijk. Wat op middelbare school? Wie zie je dan in zo'n groepje metal-liefhebbers of zo? Ja, uiteindelijk wel. Maar aan het begin van de middelbare school was ik gewoon zo'n lonely computerpersoon. Die op een keer lekker... Ja, volle computeren. En gelukkig weer het internet er. Ik weet niet wat ik ooit in hier. Maar misschien wel in het drugs of zo. Maar nou heb ik internet. En daar ontmoet ik natuurlijk ook wel mensen via sites of zo. Maar later ontmoet ik wel wat meer mensen die echt into metal weer zijn. Dan gingen we vaak op stap in de dokter in Haas. Dat we dan het alternatieve café. En via daar kan ik natuurlijk maar nog meer metal en bandjes en zijn onrekking. Hoe vond je dat om tussen achter zo'n computer te zijn? Viel dat Jensem of juist net? Omdat je toch connectie hebt met de vrouw? Want de doek zo ik wist net beter. Nee. Dus achteruit. Ja, dat ik gewoon mijn wereld achteruit denk wel van het wie wel eenzaam, maar Ze had het toen net ervaren. ja, wel natuurlijk, maar ik wist eigenlijk net beter steeds maar dat er meer wie. Dus dan is het gewoon zo'n hoe noemt dat? Gesloten blik of zo. Sluiten blik, steeds maar dat ik gewoon volle overlevingsmodus eigenlijk van we hoeven het eigenlijk niet heel therapeutisch te maken. Maar, Ik ben geen therapeut. Dus nee. Dat zou dus wel een goede therapeut wezen, denk ik. Maar ik ga wel een bewogen jeugd van literair ophouden. En mijn coping week gewoon opsluiten in mijn kamer en iets computeren. Maar begin best die kamer. Ja, precies. En best hoe mij die vriend kan dan in huis te wonen. Ja, precies. Kun je nog herinneren hoe is dat gewoon had? Best gewoon de deur uitstapt of zo? Nee, ik hier Famke ontmoet. Of hier is vriend die ophelpt? Ja, nou, ik hier een beste vriendin en die haar heid bracht dus altijd naar huis in de auto. En mijn nichtje die hield eigenlijk heel erg van metal, dus daar ook echt maar op stap. Ik wil naar de mukken zien Leeuwit. En nog een vriendin. En dan reden dus hun heid om en om, steeds maar. Maar een vriendin hier, zijn heid die altijd dronken wie. En dat werkt wel mooi altijd. Hoe we dat nee, maar hoe we dat ook oorlibben ha. Want toen we dat heel normaal. Oh, Judith's heid, die is weer dronken. Of Eind's heid, die is weer dronken. En dan mijn mem, als die dacht, ja, net weer bij die meisjes in de auto stappen. Nee. Maar mijn mem ging zelf net in de auto. Nee. Maar we gingen eigenlijk vaak op de fiets trouwens. Want je nog ja, we gingen eigenlijk wel vaak op de fiets. Haas is eigenlijk net zo 4 van Frensje. Nee. Maar ja. Nou ja, als het goed op stap is, best is het een heel eind. Ja, klopt. Ja, dan is het echt 4. Maar soms is het best extra dronken dat ze het net meer wist. Dus dat is dan weer handig. Wist je die titel ontschreeuwen? In dagboeken vooral. Het begon eigenlijk met dagboeken en daar ben ik heel lang mee teruggegaan.
Later ga ik dat wel eens weer omlezen. Maar ik ga eigenlijk heel soort voortgooid, steeds maar uit die tijd. Want het is wel, ik vind het dan heel heftig om weer om te lezen. Maar ik ga het dan 1 keer weer omlezen om er even weer terug in te gaan. En dan alles... Ja, heel in tienerstreep puberjaren. Ja, maar soms eigenlijk wel grappig. Want sommige dingen, ja, dan denk ik wel van... Oh, dat is wel grappig, dat is dan satingst of zo. Ja. Maar ik voel het eigenlijk wel fijn om het dan weer voor te gooien. Gewoon, weg ermee. En naar je dagboek een maatje. Dagboek bij vaak verhaaltjes. Ik ga dit en dat Ja. meemaken en ik vind die stom en ik ga dit meemaken. Nou, ja, dat wil ik weer op die manier. Ja. Poëzie is wat oors. Ja, zeker. Wanneer merkte je dat die verhaaltjes, gedichten begonnen te worden? Ja, eigenlijk pas 6 juli of zo. En daarvoor schreeuwde ik echt wel eens gedichten, maar net heel serieus. Of dat ik dan dat gewoon ging uiterje, steeds maar of een grappig rijmke schreeuwen ging. Maar pas sinds 2018 of zo, of 2018, weet niet precies Wie er meer. nog lering? Ja, Alwin van der Toren, die ik toen ontmoette bij VNN. Schreeuwerk, hè? Ja, schreeuwer. Hij zit bij Verslavingszorg en ik werkte daar. Ik had er zelf eigenlijk heel lang gezeten, maar ik werd daar toen als ervaringswerker aan het werken. Toen ik hem ontmoette en hij schreeuwde hele leuke gedichten. Zoals ik het eigenlijk nog nooit zien. Hij echt over drugs en grappige riemkes. En dat sprutste me eigenlijk wel meteen aan. En toen dacht ik van, oh, zo ken het echt. Oh, zag ik er nog nooit naar zien, want poëzie wie eerst. eerst... Inhoud of wie de stijl echt van hem? De stijl en de inhoud. Want poëzie tot dan, hier ik alleen nog maar vage dingen op blommen en zo lezen en hoe de leefde. Dus ja, ik heb me er nooit echt in verdiepen, want ik dacht van nee, dat is saai. En er zit net volle jip in en dat is voor elitaire meisjes. Maar toen ontdekte ik echt die straatpoëzie en de beat en dat soort dingen. Dus toen dacht ik van, oh, dan kan ik eigenlijk wel eens proberen te schreeuwen. En ik luisterde heel soort kleinkunst, dat dit al. Kees Toorn en Maarten van Roosendaal en van alles. Harry Jekkers, Jeroen van Merwijk, et cetera, de Kerstwol. En die stil spreekt me echt heel erg aan om een soort van kleinkunstpoëzie te maken en grappige liedse riemkes. Want dat Kees Toorn eigenlijk, die maakt het liedse riemkes. En dat vond ik echt wel leuk om te proberen. Of Olke Bollekes en zo. Zoals Dr. Anders P. Ja. Dus vandaar, dat ben ik eigenlijk een beetje gaan combineren. En toen ben ik bij de Poetry Circle terug te kwamen via Hendrik Hannema. En toen is het eigenlijk wel snel gaan. En toch van, oh, dit is wel mijn ding. Steeds maar op het podium staan en zo. Heeft in die periode Cornelis Vreeswijk ontdekt of net? Cornelis Vreeswijk, ja, die ken ik daar ook wel uit die periode, ja. Want dat is Jantjes wel een mooi Blues, ja, want tussen kleinkunst, troubadour, zeker, singer-songwriter. ja, want de eerste gedicht dat ik werk met optreden, dat weer een vertaling van Jantjes Blues van Cornelis Vreeswijk, Wopkes Blues, hier ik die neemt. Want dat weer een opdracht, de allereerste opdracht van de Poetry Circle van, zet een favoriete nummer of favoriete gedicht oor. En toen dacht ik, Cornelis Vreeswijk, maar Jantjes Blues, mooi, Wopkes Blues. Dus die ik toen oorzette. Maar Cornelis Vreeswijk is echt fantastisch. Die had zelf wel een mooie nummers. Is dat textueel of juist de melodietjes of de combinatie? Combinatie, want hij had echt gewoon een leuke stem en lekker vrolijk. Nou ja, dit nummer is net zo vrolijk, maar hij had wel lekker rauw, vind ik het. Ik stuur hopeloos blue naar uw privékantoortje toe. Cornelis Vreeswijk, Hopeloos Blues. Stierp het mooie listje van Gabrielle Terpstra. Mijn gast in deze 1 op 1. Ze had je stage rond en ze had haar kennenleerd. Dus een van de mensen die het, ik neem het maar even de Creabea groep. Pauper, underground, poëzie. Maar ik muziek weer te maken, in ieder geval een beetje rund. Want ik heb wel het idee als bij Pauper een beetje de organisator, de speelbest of net? Ja, de Pauper Godmother volgens Bert. De Pauper God. Het is een underground zeilschip met schreeuwers vooral. En die gaan de hele wereld door, intussen richting België zelfs. Maar horen ze schreeuwt spoken word. Ze is aan het afstuderen met de popacademie. Ze had een heel soort mooie projecten bij de kop. En een nieuwe generatie waar ik altijd wel heel nieuwsgierig ben wat die hun bezighoudt. Hoe dat zit eigenlijk met de hele creatieve wereld. Even hoe die schreeuwen. Hè? Want binnen een product nog bezig met Fries? Of is het vooral Nederlands driven? Of is het nog wel Engelstalig? Hoe gaat de nieuwe generatie met die taal om eigenlijk? En de verschil? Binnen wel verschillen? Er zijn wel verschillen. Want bijvoorbeeld Dirk Hannema en ik en Ilse Vos, Big Leaks, die schreeuwen wel in het Fries.
Ik merk bij mezelf ook dat mijn Fries steeds beter wordt. Dat is fijn. Oefening baart kunst. Ja, want ik wie eerst vaak in het Nederlands, maar nou dacht ik alleen nog maar Fries. Behalve als ik Nederlandse opdrachten heb. Maar, en voor de rest van de meesten, ja, dat is wel wat Friese rappers. Maar in het dichterij verder, ja, Christa Niklovic, dus ik ook Fries. Maar wel protte Nederlandstalig bij de jonge generatie. Ja, zeker. Is er in dat opzicht ook sprake van dat het onderdeel best van meer landelijke trend, wereld, underground scene? Of bij mijzelf vind ik het, ben ik wel dus Frisian focus, ga ik de Noordse focus, om het zo maar te nemen. Ja, is het Noordelijk? Ja, voor mij. Contact ook met Grace en zo? Ja, maar ja, ik ben zelf wel heel erg into Friesland en Friese scene, steeds maar. Want ik kijk, als je naar Antwerpen, ja, hoe is het nog ging? Ja, op mij de Friese taal. Friese mij, om even plat te zeggen. Ja, en de Friese taal vind ik wel belangrijk, omdat dat is gewoon wat bij me jaart. En nou ja, wat ik graag zien. Het is iets unieks, steeds, maar wat wij als Friesen en dat moeten we net samen loslitten of zo. Verhoort dat bewustzijn, naarmate ze wat ouder wist? Ja, bij mij wel. Ja, want eerst wie ik me een beetje aan het aanzetten van Fries. Dat is heel zoen. Van thuis, schat thuis. Ja, maar nou ben ik al vol. Ik ben wel altijd blauwe hartje naar Friese muziek, zoals Paul de Straubaan en zo. En dus de Hoenekop. Maar hoe belangrijk bent dat soort muziekgroepen, dat die gewoon het Fries gebruiken? Ja, hartstikke belangrijk, denk ik, voor de jeugd. Omdat, ja, van het is cool, Friese een soort bevestiging. Ja, hè? En de Friese vloggeres natuurlijk en shit. Dus die ben ik lekker bezig met het Fries. En inderdaad, het is een soort van bevestiging van, zij doch het ek. Dus, en krijgt als mij die Friese rappers van, zij doch het ek, hartstikke cool. Dus dan bedoelt het ook een beetje hip of zo. Maar ja, het is eigenlijk wel logisch dat de jeugd zich verzet in het Fries. Maar ik vind Fries praten juist eigenlijk een manier om die te verzetten. Te zien het normale volk of zo. Ja, vooral dan de Hollanders. Ja. Hoe zit het bij die academie hier in Ljouwert? Ja. Daar komen natuurlijk uit alle windstreken. Ja. Komen de jonge mensen te lonen, ja, die opleiding? Dat is echt net alleen maar Friesen. Nee, helemaal net heel weinig. Net Friesen, net Oerhoorn haar zelfs. Zeker, ja. Volgens mij zit er net echt volle Friesen in. Hoe jongen dat soort jonge mensen, en je hebt net zo specifiek voor de Friese cultuur, maar überhaupt naar cultuur en underground. Staan die er hele oors in? Sommige wel, omdat het op Of best wat een eerling in deze? In wat ik toch wel op squallen, maar op zich de underground scene op squallen libbet ek wel, maar die hardcore DJ's en dat soort dingen. Maar over het algemeen ben ze wel van squallen uit eigenlijk van dan is het mainstream en bla bla bla. Maar ik merk wel hoe langer ik op squallen zit, hoe meer ik de docenten vind die bij me passen. Want er zijn natuurlijk een aantal die ben dik underground en een aantal die ben van de marketing. En dat verschil merk ik gewoon heel erg in hoe ze les aan en dat soort dingen. Dus het twee werelden. Ja, klopt. En het is de kunst om een beetje die twee dingen bij elkaar te brengen. En daar ben ik, op dat punt ben ik nou echt gelukkig, want het is mijn afstuderen. Van, ik dacht underground, maar hoe kan ik dat toch een beetje yield? Of een beetje, hoe kan ik daar mijn yield maar verdienen uiteindelijk? Ja, want hoe zorgt die toekomst? Hoe droomt hij hoor? Ja, net echt, want ik ben heel erg bij de DAI altijd aan het libje. Of bij de wieken. Want ik denk van, dat is volgende week pas het nog zo lang. Dus ik ben net heel erg bij de toekomst bezig. Maar soms denk ik natuurlijk wel eens aan. Maar ik merk dat in dit jaar dat nou gewoon heel veel dingen samenkomen die ik aan het doen ben. En dat er echt geld uitkomt. Maar net genoeg om van te libben nog. Maar wel, ik hoop dat het dan gewoon terugstreamt steeds. Maar dat het dan steeds groter wordt. Of dat mijn naam groter wordt. En dat ik leuke projecten dwang kan. Maar ik vind het echt geen probleem om bijvoorbeeld 3 dagen of zo in de bioscoop te werken als managementfunctie of zo. Ja, in de orenbaan erbij ja, waren. Want dat lijkt me echt hartstikke leuk. Want leuk bezig, maar ja, ik werk hier nou als vrijwilliger dan bij Slieker als coördinator. Dus ik vind dat wel hartstikke leuk. Ik heb een beetje het leiderskip. Dat vind ik heel interessant. Dus ik zag mezelf eigenlijk nog wel werkje voor een aantal dagen bij, weet ik veel, Pathé of zo. Als manager of coördinator of dat soort dingen. Want ik vind dat gewoon een leuke combinatie van cultuur en leadership. En entertainment. Entertainment, ja. Als het maar een publieke functie is. Ik wil net in een fabriek of zo. Ik ga echt nedig om schoen te worden of zo. Of om meestelijk contact te hebben. Je was met meesken omgegaan. Ja, en ik wil net... Ja, in een fabriek is het echt wel met meesken. Maar ik vind het leuk om volle meesken te zien op I&D. Volle verschillende meesken. En gewoon die input echt te hebben.
Dus net op kantoor, maar steeds hetzelfde meisje. Dat lijkt het me niet. Maar hoe zocht hij zo in de tax? Was het toch een schreeuwer of een spoken word artiest? Of had hij er helemaal geen definitie bij? Ik wil gewoon via mijn projecten. Ja, ik Projectmatig organiseren. werken, ja, dat vind ik het leukst. Want dat is mijn pauwproject, we werken echt in projecten. Dus dan doen we de bundel en nou hebben we de mannen, we hebben iets voor doggen. Ik bundelachtig. En dan hebben we weer een theaterachtig project. Vind ik gewoon leuk om bijvoorbeeld de Jellier en dat ze dan een geld voor hast om dat te ontwikkelen en daar dan naar het podium op te gaan. Dus net per se alle losse opdrachten, dat is wel leuk, maar ik hou er echt heel erg van conceptueel denken en die concepten dan tot uitvoer brengen. Dus hetzelfde in de underground. Het publiek wat je meestal loeken, dat is echt underground of wisselt dat? Want je bestaat ook gewoon eens in boekenwinkels Ja, klopt. op te treden. Ja, het publiek denk ik, is wel, daar komt hele oren meestal in. Klopt. Dat als die in een kelder van een oren popzaal stiert. Ja, of zo. inderdaad. Ja, dat is eigenlijk juist wel leuk. En we hadden dan wel een paar vaste mensen die er altijd bij binnen. Verste fans. Ja, fans, de pauperfans. En ik ben nou eigenlijk met muziek bezig bijvoorbeeld. En ik merk dat dat wel weer een heel oor publiek lookt. Steeds maar dat lookt het publiek wat ik looken wil. Dus dat is een goede ontdekking. Want ik ben natuurlijk op school altijd bezig van hoe maak ik poëzie zo toegankelijk mogelijk. En ik ontdek nou wel met die muziek erbij dat het heel erg helpt. En dat probeer je te combineren door bijvoorbeeld poëzie op de muziek te zetten? Ja, we hadden dan een band, Hoes van de Scree, ziet dat. Daar hebben we een keer bij optreden in Tresor. Dat is eigenlijk gewoon hartstikke rock'n'roll, zeg maar. Want iemand vroeg me van, Kust, dan kun je komen, want dan gaan we even poëzie bij onze Friese muziek doen, want we gaan optreden bij Tresor. En toen ik van, ja, tuurlijk. Maar die jongens ben ik heel erg van, ja, tuurlijk, toch we gewoon. Dus dat is hartstikke mooi. En dan ontstaan er nieuwe dingen, zeg maar. Als mensen die mindset hebben van, we doen het gewoon in plek van eerst van, ja, ik ken het wel, is er wel geld voor, bla bla bla. Is het gewoon de mindset van, oké, we doen het, we zorgen wat er uitkomt en dan komt er leuke dingen uit. Dat is mooi. En komt er niks uit, dan wist dat echt weer. Maar meestal als mensen maar dezelfde mindset had, dan groeien er de hele tijd naar je dingen en dat is hartstikke cool. Daar word ik echt wel enthousiast van. Oh ja, naar je dingen. Maar dan kon je merken dat het heel vaak een beetje tussen niche is van de mainstream, het grote publiek, de marketing neemt het. Ik denk maar, kijk welke steek er wel plakt, maar het beetje de boppenwereld. Ja. Maar ik wil wel spannend die onderwereld, de underground erbij. Ik denk dat de teksten die wij hebben, of ik ha in elk geval wel underground binnen vaak. Maar ja, soms is het gewoon hoe de leeft of hoe seks of weet ik veel. En dat vindt iedereen natuurlijk leuk. Ja. Ik kom erop omdat de volgende plaat van Weird Al Yankovic komt. En dat vind ik weer aan de ene kant, is een DJ bij commerciële omroep West. Dus aan de ene kant doet hij de massamedia, maar daarin speelt hij wel een volstrekt eigenwijze, eigenzinnige, bijna arrogante rol. Hè? Ja. Van I'm Weird Al. Ja. Is dat wat Dijs oorspreekt bij hem? Ja, dat vind ik natuurlijk heel cool. Maar wat me vooral aanspreekt is dat ik krijg de film Joan van Weird Al's biopic. Dat is een biopic over Weird Al, maar Weird Al leeft natuurlijk nog. Dus het is de eerste artiest die steeds maar een verhaal over zijn leven had. Zoals de Queen biopic wist wel en Johnny Cash had hij dat ik... Maar en het is gewoon fantastisch hoe dat in elkaar zit. En dan het leven van die vent. En ja, het is gewoon echt een parodiefilm op biopics. Dus dat is hartstikke cool. En, dat bedoel ik, hij zit echt oorlog tussenin. Hè? Precies. Hij doet echt zijn eigen, inderdaad. En de wie is net, is het nou serieus? Is het net serieus? Ja, die omgangsvorm. Ja, en hij kiest gewoon echt zijn eigen waai. En dat vind ik echt, dat springt me aan. My Bologna. Ja, te kijken maar. My Bologna van Weird Al Yankovic. DJ, entertainer, zanger en een man die het altijd een beetje in dat griezige gebied zit en gaat van, is dit nou serieus of net? En dat spreekt mijn gast. Meer dan zo'n, Gabrielle Terpstra. Ik zet hem maar even de spoken word artiest, maar dat is nogmaals volle meer. Maar dat blijkt ontnoot al wel even uit uw verhaal. De volgende op de laatste tijd met twee dingen. Want toen had via of vanuit Noorderwind een podcast opstart met Arjen Hut, schreeuwer. Daar ging je met Tros het nou steeds? Ja, in december is het er weer om. Gabrielle en Arjan bedoel ik net verkeerd. Dan starten we hem weer op en al in eigen beheer.
Dus nou, dat werd hartstikke cool. Wat wil je hem daarin bespreken? Want je hebt hier altijd een beetje van muziek tot lijst Ja. van poëzie, je hebt ook gedichten. Ja. Je hebt wel eens interviews met metalbands. Klopt. Ja, wij hebben wel een beetje gefocust op de Friese metal scene. Dat leidt dus allebei wel van, is het mij, weet ik veel, die en die. En aan de andere kant bespreken we de nieuwste films, boeken en muziek. Want we werken dus allebei bij Sleeker. En we hebben allebei affiniteit met poëzie en muziek. Maar omdat het een podcast wordt, dan zit er geen muziek in. Maar we hebben eigenlijk een radio-uitsturing. Ja, mag ik even vertellen? Bij de Neushoorn. Dat heet Brilpoets of Brilpoets. En daarin draaien we eigenlijk van allerlei muziek. Wat we willen. Maar eigenlijk de nieuwste hits. Wat op Spotify verschijnt. En Arjan die zie ik het dan in zitten de platenbak bij King Kong. En nou, we draaien een beetje wat voor ons die week actueel wie. En Doe je dat via internet of dat FM? Of, via internet, via Arcadia is dat. Oh ja, Arcadia. Ja, dus dan arcadia.frl/radio. En iedereen die dat wil, die kent daar radio maatje. Dus dat is echt hartstikke leuk. Misschien voor mensen die denken van... Open mic had. Ja, hè? ja, open mic voor radio. Dus dat is wel leuk. Alleen nog, Arjan en ik ben net zo technisch. Dus we hebben soms wel wat problemen. Want wij zijn echt net, weten niks van knoppen of zo. Dus dat moeten we nog wel leren en onder de knibbel krijgen. En dan duurt het gewoon wat langer. Maar als het steeds maar heel handig bent al, dan is het hartstikke leuk. En als het net handig is, dan is het eigenlijk leuk. Want dan wist wel holpen. Maar ja, Even naar die podcast. Brilpoets of Brilpoets. ja, dat is de radio-uitsturing. Mag ik het beide keren op... Podcast nemen. Ja. Luister zelf voor de podcast. Wel minder nou. Ik weet eigenlijk net waarom, maar ik had nou gewoon een drokker, dus dan had ik er minder tijd voor. Maar ik luisterde wel vaak naar Gijs Groenteman en Teun van de Keuken. Die hebben een podcast waarin ze eigenlijk alles bespreken. En Mark-Marie Huibrechts en Aaf Brand Korsticus hebben echt een leuke podcast, dus dat luister ik wel. En ik luister wel naar Movie Insiders, wat gaat door de nieuwste films. Dus vooral dat. Ja, dan ben je best wel echt een filmliefhebber. Ja, zeker, ja. Ja. Hoe wagen om zelf filmmakker te worden? Ik ga wel een paar keer meedoen, bijvoorbeeld aan het 48 Hour Filmfestival. En ik maak wel eens films met Robert Calverda, de filmmaker. Maar het is te chaotisch voor mij. Er zit te volle werk in, te volle tijd en te volle computertechnische dingen. Dus ik hou dus net van het computeren. Screwslever. Ja, ik ben echt een analoog persoon. Ik maak het liefst alles met de hand. Ja, want ik heb bijvoorbeeld, er was bij het Bevrijdingsfestival van het Oranje hier, nou, er was in functie als stagiaire. Toen had ik die vregen om gedichten te schreeuwen, Ja. een soort verslag van de dij. En wat me opvalt, er is net modern met een laptop om of een iPad, maar gewoon een schreeuwblok. Ja. Doe je dat nog steeds? Schreeuwst op die manier Ja. nog steeds in gedicht? Ja, soms wel met de computer, ja, als ik snel man, maar het leerst wel met de hand, ja. Dat is gewoon, ja, ik weet niet, voor mij gaat het echt sneller, maar dat is natuurlijk net zo, maar ik heb wel een papieren agenda bijvoorbeeld en ja, ik weet niet, ik herinner daar nog... Hey, als het functioneert. ja, het functioneert voor mij volle beter, want als Jos het en hij is het in handen, maar de computer is gewoon, ja, weet ik veel, kan overal wezen. Ja, ik weet niet, het is gewoon fijn om het echt, nou ja, op papier te hebben. Want om het even in die zin old school nog even nu te drukken, voor een dichter werd dat natuurlijk het heugste was het helikoerst, een eigen bundel. Ja. Ben je daar nou mee bezig of net? Heel bewust juist, dat zei ze nee, dat wil ik niet. Nou ja, we hadden natuurlijk de pauperbundel, dus dat is Komt al... daar nog een vervolg op? Ja, waarschijnlijk wel. Maar nou, op dit moment ben we er net mee bezig en ben we meer bezig. We gaan dus publiceren in de mannen. My Crappy New Year, dat is het thema. Dan hebben we 8 pagina's pauper. Dus dat zag ik dan eigenlijk wel als een soort van mini-bundel. Maar je werk zelf illustreren, dus dat is hartstikke cool. En... Hoe is dat trouwens? Want om mij eigenlijk een soort underground gevoel in een blad als de Moine, wat ik een prachtig blad vind Ja. overigens, maar dat is geen underground, hè? Nee, nou ja, wel underground-achtig. Nou, weet ik eigenlijk Of zodra je hem volgens erin mij, zit, dan wordt het al underground misschien. Ja, inderdaad. Nee, maar ja, dat is wel via Arjan Hut, weet ik dan natuurlijk. Maar ja, ik vind dat prima, want dan wordt het juist wat bekender. Ja, maar En- het botst dus net van niet. Nee, precies, dingen kennen samen. En dat heb ik trouwens ook wel op stage van die geleerd. Van het een sluit het oor net uit en net alles is zwart-wit of zo. Dus dat is een goede leerschool voor mij. Als er dan wat op zit. Prachtig. Ja, toch wel. Ben ik blij om. Maar dat ben voorlopig de doel dus. Even naar die squallen. Wat van een HBO-instelling, wat was dwaan bijvoorbeeld bij een academie om te studeren? Ik krijg een essay schrijven
over horror. Een essay over horror. Ja, daar staan naar je stroming in films dat hij het elevated horror, dat is een trend. Dat is dan horror, maar een drama. Die in de lift en Ja, dat is horror in een dramajasje. Heel mooi, arthouse horror eigenlijk. Oké. Dus daar had ik geschreven van, is dat horror met nee? een verhaal, hè? Met diepgang. Ja, met diepgang, ja, want meestal is horror heel plat. Steeds ze, is net zo. Maar dat had ik dus onderzocht van, is dat iets nice of net? Nou, daar heb ik een essay over geschreven. En dan met een video maatje over mijn concept. En dat concept gaat ook catharsis, dus terugleven van bepaalde emotie. En daar moet dan een performance on vast zitten en nog altijd onderzoek aan heel soort geneuzel mijn type. En dat moet nog altijd, maar ja, vooral voor het type werk dat die zelf verklaart van waarom je voor keuze had en wat het als site of die of als artiest of et cetera. Heel soort HBO gelul. Maar dat komt wel goed. Tot nu toe heb ik alles in één keer helder, dus ik maak het meer geen zwaar gewoon maakt met natuurlijk wel mijn aan het werk. Het is net zo dat ik denk van, komt wel goed. Maar het moet wel het werken worden. Altijd maar in die old school agenda van die stier. Ja, Ik precies. denk dat dat wordt het belangrijkste. Ja. Ik vond het leuk dat je er weer. Kom vooral nog eens weer. En jou even de keer wanneer de podcast officieel gepubliceerd wordt. Want weet je al een datum? Of? Nee, maar in december. En wanneer is het radioprogramma weer via Arcadia? Elke t-shirt van 4 tot 11 uur op arcadia.frl/radio. En dat is live? Live, ja. Echt Maar- live radio? ja. Bloed. Ja, dus dat is wel... Arjan en ik knipten in de vorige podcast wel heel bot. Dus het is wel even wennen. Vooral het... en zo. Maar goed. Het is het extra charme. En van de underground komen we samen bij het chanson. Het chanson. Maar het natuurlijk lezen. Het Franse chanson. Dans la salle, du bar, tabak, de la rue, des martyrs, Pigalle. Ik ga geen idee waar het ook gaat. Oui, oui. Maar doe maar natuurlijk. Wanneer is iets chanson? Ik heb geen idee. Is al het Franse chanson? Altijd mooi fest. Het is een beetje... ballade, Nee, en het in de is, front, dit hè? is echt circusmuziek eigenlijk. Een beetje freakshow, circus. Ik had ontdekt via Spotify, via de maan. Op mij krijg je altijd zo'n list met aanbevelingen. Toen stond dit ertussen en ik weet meteen van, dit is vet. Het is heel snel en hut en een beetje een rauwe stem ik weer. En werd het ook niet weer te kijken naar, want ik spreek eigenlijk in Frans. Dus als iemand zei van, wow, dat is expliciet, dan ik bedoel het net verkeerd. Krijgt als onze podcast hier rondkomt, Gabrielle en Arjan bedoelen het net verkeerd. Leuk dat ze wist. Dank u wel. We'll meet again. Best altijd welkom. En we blijven die zeker volgen. Ik mij die prachtige creatieve club van die pauper. En op alle mogelijke manieren al veel succes met doorstuderen. Dank wel. Maar het al je nog, had het maar in de agenda staat. Ja. Helemaal goed. We draaien aan het eind van deze Noorderwind dus Gabrielle haar laatste verzoekje. En dat is Pigalle. Dans la salle du bar, tabac de la rue des Martyrs. Y a les filles de nuit qui attendent le jour en vendant du plaisir.